naar het UMC. Nou. Hilversum en dan de eerste. Ja, hier zijn ze ook met Hugoton heel erg bezig. Hè? Welke? Hier net voor die afslag bij de A27. Pijn op de borst bij de huisarts? Pijn op de borst bij de huisarts. Even kijken, ja. Hier kan niet. Beetje rothoek, hè? Ja. De rechts is vrij.
schijnt wel